Ja, graag. Vertel Sibren, waar binnen wij nou? Nou, wij zijn hier Ljout, bij de Friese Academie en we zijn zelfs op een wordboekserie. En wij staan hier tussen al je hout en in dat hout zit papier. En daar zit al je, op dat papier zit taal. Dat ga je wel vaker bij papier, maar in dit geval is het al je kreers alfabetisch wadderen. En dat heeft het dus doel om daar een wordboek van te maken. En dat wordboek is eigenlijk al clear. En ik vind dat mensen een keer serieus hebben. Dit is een zaak. Dit is net een wat om te kniezen. Wat binnen al die... Wij zijn hier in het tjerken. Wij zijn hier in het tjerken van de Friese lexicografie. Hier is Famke dat... We zijn even een wut, we zijn naar een wutje. Nou, als worst. Dan woest dat toch loftig volk van deze oude stammen. Dus dan zie je bijna trog, dus ik heb je trog en dan moeten we nog trog rook, trog loftig. Dan hoop ik dat het erin zit. Trogkaam, trog kringen, trog lipje, trog jachtje, trog loft, maar met trog loftig. Ja. Hier hebben we trog loftig. Dat komt al voor bij de ket in 1816. Hoe trog loftig in de donkere steen de sterren nauw en flonkeren. Nou, ja, ik dacht het al. Dat is nog een van dezelfde. Zo, hier heeft het in trog loftig volk. In die van 1829. Trog loftig volk van deze orde namen, wees jimmer op die orders grut. Bleef eeuwig van die grieze hege stammen, een grien en krijftig dworgend leert. Klinkt dan inderdaad weer doen. En dus ik dat letter is die elder in het woord oord komt, zo toch? Ja. Maar die spreken wij dus nooit. Dus Ilse Haldersma die zit vol dichter bij de werkelijke uitspraak als wat letter. Toen kwam die hele romantieke, echt romantieke. Begon ze weer naar het Oud-Friese zijn. Maar waarom is de elder ingekomen? Omdat hij het Oud-Friese is. Tiegetank. Mooi, ja, de batterij leeg.